De Federatie van Organisaties van Leerkrachten in Suriname, afgekort FOLS, heeft besloten om de acties op te schorten vanaf woensdag. Dit besluit volgt na een bijeenkomst van de FOLS-leiding, waarin de ontwikkelingen rond de energietarieven zijn geëvalueerd. President Marcelino Nerkust heeft minister Henry Ory van Onderwijs, Wetenschap en Cultuur schriftelijk op de hoogte gesteld van dit besluit. De acties, waarbij leerkrachten sinds vorige week de school om 11 uur verlieten, zullen worden opgeschort. In de brief aan de minister is vermeld dat de aangesloten lidbonden van de FOLS, waaronder de SOB, de COB, de KOB en de IOB, hebben besloten om de acties op te schorten vanaf woensdag 15 mei 2024. De opschorting is gebaseerd op de volgende punten: voortgang van technisch overleg tussen energiedeskundigen van de vakbeweging en de overheid, waarbij discussies hebben plaatsgevonden over verschillende aspecten van de energietarieven. Partijen wachten op het eindresultaat van dit overleg. Start van loononderhandelingen die naar verwachting eind juni 2024 zullen worden afgerond. Zich op afronding van het kledingvoorschriftenbeleid van de FOLS dat nog moet worden gefinaliseerd met het ministerie van Onderwijs, Wetenschap en Cultuur. De FOLS benadrukt dat de acties worden opgeschort in afwachting van verdere ontwikkelingen en overleg met de autoriteiten.